Dit zijn de kaartjes voor de tweelingen voor november. Fijn dat jullie er weer zijn, tweelingen. Ik ga werken met de engelen tarotkaartjes en mijn aartsengel Michael kaartjes. Oké, het eerste is Seven of Earth. En Seven of Earth, ga ik even kijken, is 6 van pentagrammen. En dat betekent eigenlijk, je hebt dingen gedaan, zaadjes geplant, zeg maar. Maar nu moet je even een stap op de plaats nemen. Geen zorgen maken, maar het is even een tijd om rustig aan te doen. Laat het plantje maar groeien. Hè, de blaadjes komen vanzelf. Oké. Oh, dan komt het kaartje van 4. En dat betekent dus ook, lieve tweelingen, dat het misschien niet zo snel gaat als dat je eigenlijk wel zou willen. Nou, dat is eigenlijk niet met coins hoor, dat is met staven. Dit, Earth, ja, pentagrammen. Ja, dit kan snel gaan als je maar die zorgen loslaat. En 4 van coins is eigenlijk goede zakelijke beslissingen. Ook wel lekker geven. En soms misschien wel te frivol zijn of niet goed op je financiën letten. Hè? Maar wees in balans. Je mag goed voor jezelf zorgen en geven voor mensen die het verdienen. Maar hè, zorg gewoon voor je innerlijke balans. En dan komt 5 van vuur. En dat zijn de 5 van staven, dus oké. En dan, dat kan ook wel betekenen. What are some details? Conflict with others. Ik wil even kijken in mijn tarotkaartje. Wat? 5 van staven. 5 van staven. 5. Oké. Veel geschreeuw en weinig lol. Oké, ja. Maar misschien ook wel elkaar opdringen van meningen en argumenten. Maar uit het botsen van meningen komt de waarheid tevoorschijn en weinig kwaad. Dus misschien is het ook tijd om voor jezelf op te komen. Maar als je gaat samenwerken, zouden de resultaten wel veel groter kunnen zijn. Dus, nou, dat is mooi. Dan gaan we even naar aartsengel Michael. Oké. Misschien heb je een beetje zorgen gemaakt over je huis, want aartsengel Michael zegt, het huis en alle mensen in dat huis worden beschermd. Michael, dankjewel dat je over mijn huis en de bewoners waakt. Ik vraag je om beschermengelen bij elke raam en elke deur te plaatsen om verzekerd te zijn van veiligheid. Dankjewel voor de adviezen over mijn financiën, zodat ik het makkelijk kan veroorloven om mijn huur, hypotheek of belasting te betalen. Nou, die financiën die gaan allemaal goed, hè? Dus geef aan de minder bedeelden, neem een pas op de plaats. Maar ergens is het van, kom wel goed voor jezelf op. Ja, zorg dat je een duidelijke overtuiging hebt, zegt Michael. De engel van moed en vertrouwen. Ik roep je aan om wat van je kracht te lenen. Sta me toe om een diepere verbinding met mijzelf, mijn leven en mijn goddelijke doel aan te gaan. Mooi. Geef me alsjeblieft een duidelijk advies, zodat ik mijn hart kan openen voor elke ervaring. En je gaat dus een ervaring krijgen dat het even niet zo heel makkelijk wordt. Misschien wel een ruzie met iemand of zo. Maar jij gaat voor jezelf opkomen. En misschien doordat je echt nu met misschien wel bekende mensen zegt waar je voor staat en wat jij wil. Dat je die overtuiging voor jezelf hebt. Nou, dat is je keelchakra weer, hè? Dus zeggen wat je denkt. Nou, dat geeft misschien een resultaat. Maar nee hoor, jij hebt die boom voor jezelf goed geplant. Doe dat maar gewoon.
Jij hebt de situatie geschapen en je hebt de kracht om hem te veranderen. Dus vanuit die ruzie gaan, of botsing. En hetzelfde met de toren, zeg maar. Hè? Dat is even heftig, maar daarna schijnt de zon weer. Je hebt de situatie, je kan hem veranderen. Dankjewel, Angel Michel. Vertel me hoe ik vrede en zegening kan bewerkstelligen voor iedereen die erbij betrokken is. Hè? Dus vraag ook om hulp van Michael, bij wijze van spreken. Om te zeggen van, ik trek jouw jas aan, te hebben bescherming. Of ik doe een cocon om me heen, als dat gebeurt. Of ik kijk in de spiegel en ik zeg, ik hou van jou. Weet je wel, dat helpt allemaal voor jezelf om bij jezelf te blijven. En kracht en vertrouwen te krijgen. Mocht het heftig zijn, dan kan ik je natuurlijk altijd helpen in mijn praktijk. Maar ik heb het gevoel dat dit gewoon is iets waar je even doorheen moet. En dat kan misschien best wel betekenen dat je aan het eind van de maand zegt van oké, en nu gaat het rustig aan. En nou wil ik even weten waar ik nou naartoe ga dan. Nou, dan kan je altijd weer even bij me langskomen. Maar probeer gewoon voor jezelf op te komen. Wel stap op de plaats, dus ook je rust nemen. Weten wat je wil. En dan, nou, dan wordt het een mooie maand. Een hele levensles, denk ik. Lieve tweelingen, ik zie jullie heel veel licht en liefde. Misschien zie ik jullie nog de 14e november op de Engelenavond. En anders, tot volgende maand.